centrale bank er een negatieve invloed op het toerisme is. En dat komt allemaal door de plannen die de minister van Amerika, de president van Amerika, Donald Trump, heeft uitgesproken. De aangekondigde verhoging van de handelstarieven kan een handelsoorlog veroorzaken. En dat heeft een negatieve impact op het toerisme op Curaçao en Sint Maarten. Zo blijkt uit een analyse van de macro-economische implicaties die onlangs is gepubliceerd door de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten. Volgens de bank was er al een risico dat de economische vooruitzichten voor onze monetaire unie negatief zouden worden beïnvloed door de Amerikaanse protectionistische maatregelen. Door de aankondiging van die maatregelen is dat nu een feit en dat kan onder meer ertoe leiden dat er dus minder toeristen hier komen en natuurlijk een verhoging van de spullen die we uit Amerika gaan halen. De bank roept op om iets te doen aan deze vooruitzichten en de nieuwe regering zal wat dat betreft ook plannen moeten maken.